Hallo allemaal en hartelijk welkom bij een nieuwe video van Speel met mij kinderspeelgoed. En vandaag gaan we weer verder met Dr. Panda Hoopa City. En we hebben de laatste keer al een beginnetje gemaakt met een mooie nieuwe stad. Zo, ik zal hem eens eventjes laten zien. En vandaag gaan we daarmee verder. Je moet dus verschillende elementen combineren om nieuwe huizen en gebouwen te maken. Ik kan het wel even laten zien zometeen. Zo, we hebben boven allemaal windmolens staan. En we gaan nog eventjes een stukje verder. Kijk, je kunt helemaal naar links en naar rechts. Ik breid de weg ook een beetje uit. En ik verbind hem eventjes. Zo. Eens even kijken, nog een paar bloemenperkjes. Oh, kijk nou. Je kunt er ook een soort bos van maken. Zo, dat is beter. Hier misschien een ziekenhuis. Oh. Nog mooier. Dit is volgens mij een gemeentehuis of een stadhuis. En deze weg was nog niet verbonden met elkaar. Dus dat heb ik ook maar eventjes aangepast. En je kunt de stad dus eigenlijk zo groot maken als je zelf wilt. Hier nog een groot huis en hier ook. En hier, ze kunnen trouwens wel heel erg snel bouwen. Hier nog een bank. Nog een fabriek misschien. Als je twee keer de bliksemschicht gebruikt, dan bouw je een fabriek. En hier zie je dus alle objecten die je kunt combineren en wat het dan wordt. Oh, er komt ook echt steeds meer bij. Dus je moet gewoon nieuwe combinaties blijven maken om te ontdekken wat het allemaal wordt. Oh, nou regent het. En dan pakken ze allemaal een paraplu erbij, alle beestjes die rondlopen. Dat gaat ook niet. Eens even kijken. Haal ik wel even weg. Dan hier ook nog een paar huizen neerzetten. Hier nog wat bloemetjes. Of een bos. Oh, dit is weer iets nieuws. Weer een bank en een bioscoop. Die kon je ook maken. Ik denk dat het al tijd wordt voor een nieuwe bioscoop. Oké, die staat daar. En dan misschien een ziekenhuis. Zodat de patiënten ook verzorgd kunnen worden als dat nodig is. Wow, het wordt al een hele mooie stad. Even kijken, hier nog wat huizen. En hier maken we even een mooie vijver. Daar zetten we ook nog huisjes bij. Dat lijkt me heel erg leuk om aan het water te wonen. Okay, we gaan nog even verder bouwen aan de weg. Er komen ook steeds meer auto's. Hoe groter en langer de weg wordt, hoe meer auto's er komen. Aha. Dit worden bushaltes. Als je dus de baksteen gebruikt op een weg, een stukje weg, dan komt er een bushalte tevoorschijn. Oké, dan zal ik nog wel eventjes een bushalte neerzetten. Zo, dus we hebben nu ook bushaltes. En wat gebeurt er dan? Ik ga gewoon even wat dingen uitproberen. Ah, dat is cool. Je krijgt een soort van aquaduct als je de druppel water gebruikt op een stukje weg. Zo.
Dit ziet er wel interessant uit. Oké, dit is de stad nu. Erg mooi. Het wordt al heel wat en hij wordt al best wel groot. Er komen steeds meer dieren. Zo. Hier nog een paar huizen, want je kunt nooit genoeg huizen hebben. Nog een bloemenweide. En dat was het dan van deel 2. De Dr. Panda Hoopa City. We zijn weer een stuk verder gekomen in deze video. Laat me maar weten wat we verder nog kunnen bouwen in deze stad. Ik ga nog proberen om meer dingen te ontdekken die je met elkaar kunt verbinden. Oké. Dan zou ik zeggen, we zien elkaar de volgende keer bij de volgende aflevering over deze stad. Als je het leuk vond, doe dan een duimpje omhoog. Als je het niet leuk vond, naar beneden. Abonneer je en tot de volgende keer.